ja? Ja, het is mooi. Ja. Kijk, jammer dat ik nog al die auto's ervoor staan. Voor het, Ja, het is nog rustig, je kan er nog wel even erbij. Zie je dagen dan ik heen aan het? Ja. Of ben je belutsen met geheel? Nee, dat belutst. Maar ik vind het wel heel interessant. Al ja, de tieren en skeren giet dat loopt. Dat moet je weten. Obe is zo goed als al. De houten tribune en het dak binnen al klaar. Binnenin worden de laatste zaken gecheckt voor de officiële opening van 12 februari. Het zenuwcentrum van taal. Behind the scenes. Ja, want hier zit de warmteinstallatie, die het ook nog even controleerd worden moet. Ja, dit is een buffervet, maar we hebben een parkeerkelder op min 12, zeg met de 12 verdiepingen onder het leegste. Daar zit een luchtwaterwarmtepomp. En die haalt de energie dus als het ware van beneden uit de parkeerkelder en die broeken wij hier om het pand te verwarmen. Dus iedereen moet iets vervolgens de auto parkeren onder, want dat zorgt ervoor dat het hier warm wordt. De grove putjes binnen Odien. En ja, de duivel zit hem in de details nou. Dus alles wordt nog even secuur naar Roen. Zou je er aan werken of... Nou, dit al. Er zit een vlekje bovenop. De officiële opening is dus 12 februari, maar in het openingsweekend van Culturele Haardstad op 26 en 27 januari is Obe ook al open. En toegankelijk voor publiek. Nou, we moeten nou de lijst de verwachting even programmeren, zodat alle knopjes op een goede stand zitten. En dan ben je wel los. Goeie.